Van harte welkom bij een nieuwe aflevering van de Aard van het Beestje. Vandaag gaan we op bezoek bij een mevrouw in Remeun en die mevrouw die fokt met de Briard. De Briard zult je zeggen, de Briard is een Franse herder. Een niet veel voorkomend ras en die mevrouw, ja, ik denk dat het is gewoon de passie van die mevrouw om te fokken met deze hund. En hoe dat in zijn werk gaat, gaat je hier vandaag zien. Dit is Donna. Dat is de naam hoeveel we met roepen. Officieel heet ze als starter van de Bokseberg. En Donna heet ze eigenlijk omdat ze een heel, een echt meisje is, zal ik maar zeggen. Ik heb haar nu dik 7 jaar. En ze is in ons leven gekomen als een hele kleine zwarte lieve Briard pup. Donna is een hele sociale, aanhankelijke hond. En we zijn heel blij met haar. Ik ben van plan om haar te laten dekken. En dan hopen we dat we over een tijdje hier klein Briard baby's hebben rondlopen. Ik wil haar heel laten dekken door een blonde reu, fauve wie ze dat noemen. Want daar hebben ze in 2 kleuren, zwart en fauve. En als ik haar nu door een fauve reu laat dekken, dan krijgen we dus een gemengd nestje. Dat wil dus zeggen blonde en fauve Briardjes. Ga fijn in de mind, kom. Goed zo, dat is braaf. Helemaal af. Donna heeft al eerder puppies gehad en dat is allemaal prima gegaan. Het is een heel goed moedertje. En het is gewoon hartstikke leuk om te doen. Donna is een Briard, dat is een Franse herdershond. Langharige Franse herdershond, want het is ook nog een Bousseron, dat is een kortharige Franse herdershond. Het is een ontzettend intelligente, slimme hond. Ook als ze zich wat leren of als ze met hun naar de cursus gaat, dat is echt in no time hebben die in de gaten waar ze van haar wilt. Daarom zijn het eigenlijk heerlijke hunden om mee te werken. Heel erg op de baas en op het gezin gericht. En de Briard heeft heel lang wimpers. En dat tilt eigenlijk, die wimpers tillen de horen voor de ogen op. Die lang horen, die hebben ze omdat ze vroeger werden die gebruikt om de kudde van de schub bijeen te haaien. En best wel in een onherbergzaam gebied, dan was het dus belangrijk dat het een ras was wat de ogen bedekt had, zodat er geen stekels van struik en dergelijke hun ogen kosten beschadigen. Ze hebben ook dubbele Hubertusklauwen, die kan ik zich dadelijk wel even laten zien. Normaal een hond heeft zeg maar, aan zijn achterpoot 1 Hubertusklauw, maar ze hebben er 2. Omdat ze zich daardoor beter meer grip hadden op de ondergrond van rotsen en dergelijke. Ik vind het geweldig. Ja, we staan hier in Horst bij de dierenartsenpraktijk. Ik ga met Donna hier naartoe om bloot te prikken. En aan het bloot kunnen ze zien wie hoog het hormoon progesteron is, wat nodig is om de teef te dekken. En ja, aangezien het reu een beetje op afstand woont, is dat wel belangrijk natuurlijk, want anders riet ze de hele tijd voor niks. Zo, braaf meisje. Ja, ik heb geen snoepjes. Mag ik even een snoepje pakken? Ja, natuurlijk. Ja, dat noemen we een vaginoscopie. En wat we hebben gedaan is gekeken naar het slijmvlies van de vagina van de hond. Omdat je samen met de progesterongehalte, daar hebben we het bloed voor geprikt. En hoe dat het slijmvlies eruit ziet kun je duidelijk aangeven wanneer deze hond gedekt moet worden.
Nou, we hebben dus een progesterongehalte, we weten waar die ongeveer staat. En dat correspondeert goed met het slijmvlies wat we zien. Dus het stadium waar die in moet zitten, dat past precies bij elkaar. En verder kijk je ook altijd een keer of er geen rare dingen zijn, geen ontstekingen of geen afwijkende anatomie. Of geen andere dingen die je niet wilt zien. Omdat je dan mogelijk problemen kunt krijgen met de dekking. En dat hebben we nou dus bij deze hond ook gedaan. Dat is verder allemaal netjes, ja, nog iets te vroeg. Dus nog 1, 2 dagen wachten schat ik. Dus, ja. Kom maar. Nee. Het is heel belangrijk om dat proces in de gaten te houden, die luipzeetverloop. Dit is de 3e keer dat ik hier kom. Het zal waarschijnlijk nog wel 1, misschien wel 2 keer zijn. Dus ja, het hoort zich allemaal heel eenvoudig aan. Gewoon een nestje fokken. Dan denken mensen natuurlijk van, oh ja, nou dat is zo gebeurd. Maar als het echt te goed wil doen, dan komt er best wel gaat bekijken. Als ze wil fokken met de Briare, dan krijgt ze te maken met allerlei organisaties. Ten eerste de Nederlandse Briare Club. En ten tweede de Raad van Beheer, het overkoepelende orgaan dat de clubs en de fokkers in Nederland controleert. Wat hield dat in? Nou, een teef en een reu die moeten aan bepaalde eisen voldoen. Er mogen ze niet zomaar fokken met hun, want de doelstelling is tenslotte om het ras te verbeteren. Kitty is immers, die heeft er sport aan om het ras te verbeteren. Niet zomaar fokken met de hun, nee. Kitty wil echt het ras verbeteren en dat vindt ze geweldig om te doen. Mijn vriendin is net gearriveerd en die heeft ook een Briare-teefje. Die zijn ongeveer op dezelfde dag luips geworden. En die komt dus helemaal van Meerbusch af om hier ook met de hond progesteron te laten prikken. En we gaan naar deze kliniek omdat die een eigen laboratorium hebben. Dus als ze blootgeprikt is, dat kunnen ze zelf onderzoeken. En hebben ze binnen een uur, 1,5 uur is de uitslag daar, wie het ervoor staat. We hebben ons kennengelernt, wir haben gerade überlegt, 2009. Weil wir einen Deckrüden haben, den Kitty für ihre Hündin benutzen wollte, für die Donna. Der ist ein grüner Hund, habe ich gestern noch gesagt. Sein Hobby ist, im Wald leere Flaschen einzusammeln. Leere Plastikflaschen. Der Easy Rider au Pat Velu. Er hat einen französischen Papa und eine deutsche Mutter. Und wir hoffen, dass das schöne Babys geben. Er kriegt jetzt Free Rides. De dokter heeft gebeld en de progesteron was zo hoog gestegen dat ze vandaag gedekt moet worden. En morgen nog een keer en waarschijnlijk zaterdag nog een keer. We gaan op weg. Ja, een beetje onverwacht, maar goed, dat gaat voor. Hè. Het zal het eind vallen en dan is het vertrekken. Zie je, is er klaar voor dus. Hallo! Hören Sie den Hund schon lange? Wo ist sie denn? Wo ist sie denn? Komm mal. Das kommt aus dem Häuschen. We zijn in Meerbusch bij Linda en Sascha. En we zijn hier om Donna te laten dekken door Easy Rider. En, we hopen dat het lukt. We gaan even samen met ze wandelen, dat ze even elkaar kunnen ruiken en zo. Dan gaan we zo terug en dan kijken we in de tuin bij Linda of het gaat lukken. Nee, ze kennen elkaar nog niet. Donna is wel een keer eerder gedekt, maar door een andere reu. En ik heb Easy al een keer als dekker gebruikt voor mijn angerteefje. En dat is zo'n mooi nestje geworden. En Easy is zo'n leuke hond. Dat we dachten, nou, die passen ook wel heel goed bij elkaar. Dus deze keer moet Easy haar dekken. I got 99 problems, but a bitch ain't one. I got the rap patrol on the cat patrol. Foes that want to make sure my casket's closed. Rap critics to say he's money cash holes. I'm from the hood, stupid, what type of facts are those? Rags the richest niggas, I ain't dumb. I got 99 problems, but a bitch ain't one. Hit me! Eindelijk.
Na ongeveer 63 dagen zijn de pups geboren. Ja, is goed. Kom maar. Is goed. Nee, we komen er niet aan. Schiep toch een beetje. Hè? De puppies zijn geboren vandaag. Het is allemaal hartstikke goed gegaan. Vanmorgen om 7:15 kwam de eerste. Toen heel lang niks. En ik maar wachten en wachten. En toen kwamen ze opeens heel snel. En om 11:30 de laatste. Het zijn 3 meisjes en 2 jongens. 3 zwarte meisjes en 2 blonde jongens. Zo moet ik het zeggen. Het zijn nog flinke puppies. Ze hebben best een flinke gewicht. Ja, en dan hebben ze het ook hartstikke goed gedaan. Dus ja, nu moeten ze groeien, ja. Dan die verzorgt hij nu helemaal. De puppies die horen nog niks. Die zien ook nog niks. Die gaan puur en alleen op hun reuk af. Nou, dan naartoe en dan poetst hij en dan voedt hij en is een heel goed moedertje. Ik ben de enige wat er aan moet komen. De eerste week, tot 10 dagen, loopt ze echt niet meer zo staan en dan gaat ze grommen. En ze is heel beschermend naar de puppies. Ideale moeder. Ja, ik ben heel blij dat het zo goed gegaan is en dat ze hier nu lekker in de werpjes liggen. Het is iedere keer weer spannend als je een puppies moet krijgen. Ik kan wel eens een puppy dwars gaan liggen of dat er in een stuitligging komt, dat er met de peutjes of 1 peutje geboren wordt. Ja, dan hebben ze best wel een probleem. Maar goed, ik heb toch wel een beetje ervaring en dan kent ze een paar trucjes dat het toch allemaal goed gaat. Maar gelukkig is het allemaal op de natuurlijke weg gegaan. Maar dat wachten, vanaf gistermorgen, dan hebben we die kies gezeten. En dan wachten tot ze pers weer kreeg. En dan ja, moest ze een beetje helpen en dan is het gelukkig allemaal goed gekomen. Ja, het zijn 5 puppies en ja, ze zijn allemaal besproken. Er is er geen meer beschikbaar. Er gaat er een naar Frankrijk, er gaat er naar Duitsland. Er blijft er een hier in Remun. Dat vind ik hartstikke leuk natuurlijk, dat is nog wel eens druk. En een gaat naar Noord-Limburg. Dat vind ik zelf ook goed. Hi, met Kitty Hane. Hallo, Kitty. Hi, ik wil je even laten weten dat de puppies geboren zijn. Ah, goed zo. Ja. En, wat is het geworden? 3 zwarte teefjes, sorry, en 2 blonde reuien. Oh, fijn. Dus ja, daar zit er wel eentje bij voor jullie. Ja, er zit genoeg voor ons bij. Ja. Dus we kunnen nog kiezen. Leuk. Ja, het is allemaal heel goed gegaan. Ze zijn ook best wel zwaar van gewicht. En nou ja, hele mooie leuke puppies. Oh, goed zo, mooi. Nog gefeliciteerd, hè. Ja, dankjewel. Nee, voorlopig blijven ze nog even een week of 7, 8 hier lekker bij ons. Dat, nee, die nog bij de moeder en moeten die nog leren eten. En dat is hartstikke leuk ook om die op te zien groeien. En dan gaan ze met pijn in het hart weg. Welkom bij een nieuwe aflevering van de Aard van het Beestje. Enkele weken geleden zijn we op bezoek geweest bij Kitty uit Remun. Kitty fokt met de Briard, een Franse herder. Nou, vandaag gaan we weer eens kijken om te zien wie de pups zich ontwikkeld hebben. Dus loop maar eens met naar binnen. Ze liggen alle 3 de meisjes binnen. Ja, we zijn intussen 3 weken verder en de puppies zijn flink gegroeid. Ze doen het hartstikke goed. Ze komen uit de werkjes, ze beginnen al een beetje te spelen. Ze zijn echt flink gegroeid. Ze wogen allemaal al ruim 2 kilo. En ja, de ontwikkeling gaat heel snel. In het begin zijn ze inderdaad helemaal hulpeloos en afhankelijk van Donna, van de moeder.
die voortdeur en die poetsen en die duin, maar voor de rest slopen ze eigenlijk de hele dag. Nu, als ze wakker zijn, dan gaan ze zich al gaan ondernemen. Ze gaan met de knuffels spelen die in de ruimte liggen. Ze komen vanzelf uit de kies, ze klimmen in het mandje. Nou ja, zo van allerlei dingetjes. Ze beginnen met elkaar te spelen. Ze beginnen ook met die boksenpiepen te spelen. Ze beginnen ook tandjes te krijgen. Dus ja, dat gaat allemaal hartstikke goed. En heel leuk om naar te kijken natuurlijk. Dat vinden de nieuwe baasjes ook, joh, want die komen regelmatig kijken en die zijn dan weer ganz verbaasd ja, wie groot dat ze nu weer zijn en ja, wat ze intussen allemaal al kennen. En dat is, ja, ze vinden dat natuurlijk ook hartstikke leuk. En ja, veel vinden dat ook leuk als de mensen komen kijken, dat ontwikkeling van de hondjes met maken. En ze leren het hondje al een beetje kennen en ze maken het hondje ook een beetje eigen. En het leuke was dan zo, tegen de tijd dat ze het hondje kunnen halen, als er 7 of 8 weken oud is. Dan is er al een soort van band ontstangen. En dat is heel raar, maar dat hondje weet dat ook. Als zien mensen, zal ik maar zeggen, dan komen, dan is hij ook ganz blij en rent erop af. Dus ja, dan vult hij dat ook natuurlijk. Ja, ik denk nu van, nog maar 4 weken. En dan gaan ze alweer. Want wat nu ook heel erg leuk is, is dat ze de uisjes op hebben natuurlijk. En de uurtjes. Dus ja, ze krijgen nu van alles met. Ze kijken die ook aan en dan... ja, dat is geweldig leuk. De 3 meisjes die zijn over het algemeen een beetje behoudender. En ja, de 2 jongens, dat zijn echte jongens. De zussen die hebben heel veel initiatief. Die komen bijvoorbeeld als eerste uit die werpjes, die gaan het eerste eten. En dan de meisjes, die komen daarna. En de zussen natuurlijk aan, ja, die jongens zijn wat grover gebouwd. Hè? Die zijn wat schorder dan die 3 meisjes. Vandaag zijn er ook gasten uit Duisburg. Die mensen die komen eigenlijk iedere zondag om naar de puppies te kijken en vooral naar hun puppy, wat ze dan gaan krijgen natuurlijk. En ja, dat is altijd heel gezellig. Dat is Maya, hun dochter, en dat is hier ook in kinderhoes intussen. De puppies zijn intussen 4,5 weken oud. Wie je kunt zien, zijn ze ontzettend gegroeid. Ze zijn op dit moment erg leuk, ze spelen veel. Ze hebben wel heel scherpe tandjes, dus dat kan af en toe wel eens een beetje pijnlijk zijn. Vandaag hebben we voor mevrouw Manderslies van de Raad van Beheer in Amsterdam. Die komt de puppies chippen. Ik heb ook een locatiecontrole gehad vandaag. Dat wil zeggen dat ze gekeken heeft hoe de pups gehoesvest zijn, of de moeder voldoende ruimte heeft om ook van de pups weg te gaan, of het warm is, of het schoon is, dat soort dingen. En we zijn met glans geslaagd, dus dat is ook weer prima. Nou, ze werden dadelijk gechipt. Dat wil zeggen dat er een soort van, ja, een grote spuit, daar zit een hele kleine chip in en het werd in de nek werd dat gezet. Daar staat een uniek nummer op. Dat is veranderd. Ik moet ze gelijk opgeven dat ze hier verblijven. Er is een grote databank waar de pups in geregistreerd werden, zeg maar. En op het moment dat ze weggaan, binnen 2 weken moet ik ook weer afmelden dat ze hier niet meer verblijven. Dat is met ingang van 1 april. Moeten ook andere hunden allemaal gechipt zijn. Die komen allemaal in diezelfde databank. En dat kunnen we met de overheid gaan volgen hoe die hunden zijn en waar die verblijven. Nou, we gaan de eerste maar eens even vangen hier. Indianen is dat, hè? Oh. Dit is Indiana. Hij doet het. Wat een dappere. Nou, Indiana Jones is er genoemd, joh. Hij gaat in Duitsland wonen. Is al klaar, is al klaar. Oh, joh. Dat is dat, die gaat die truc in, vind je?
De Raad van Beheer is de overkoepelende organisatie van alle rashunden, zeg maar, die geven ook de stamboom af. Als het hebt over de rasvereniging, dat is dus de Briaarclub die zich bezighoudt met het verbeteren van de Briaar. En die komen ook nog kijken. Die komen ook naar de pubs kijken en zo. Dan moet ik ook van tevoren toestemming aanvragen voor een bepaalde combinatie te mogen doen. En ja, dat allemaal in het kader van de Briaar, dat voor mooie gezonde sociale hondjes fokken. Heerlijk. Ja, de zus wel, ze plast, allemaal plasjes en zo hier binnen. Ik heb dus een chronisch gebrek aan kranten. Nu is het zo dat de Telegraaf de enige krant is met nog een groot formaat. Hè. Dus wie van het nestje gingen verwachten, heb ik toch een proefabonnement opgenomen. Maar het is niet, helaas Telegraaf, het is voor de hondjes voor op te plassen. Lupa vertrekt nu een zwart heefje en dat was een heel leuk speelsding. Maar gelukkig blijft ze in Remun wonen, dus die mensen zullen me best nog wel vaak zien. Ja. Ja, dat is altijd moeilijk. Dat is toch, ja, god, ik heb die hondjes geboren zijn werden en opgevoed en ze zijn 7 weken nu bij ons en ja, daar hek ze zich vreselijk aan. Maar ja, als ik dan zeker weet dat ze bij goede mensen terechtkomen die ook verstand hebben van hun. En ja, god, dan duidt het me ook goed als ik zie wie blij dat die mensen dan weer zijn. Dus, maar ja, dat is altijd heel dubbel. Natuurlijk, ja. Daar heb ik best wel een beetje moeite met. Ja. Alleen Lupa bleef in Remun. Gisteren is het eerste hondje vertrokken. Dat is ook een teefje die is in Frankrijk gaan wonen. De mensen waren al heel vroeg hier, want die moesten nog 7 of 8 uur rijden voordat ze thuis waren. Ik heb intussen een berichtje gehad. Het is heel goed gegaan de hele reis. En ze zijn heel blij met hem en thuis met hem aan het spelen. Verder gaat er volgend weekend pas. Die hondjes blijven nog gelukkig een week langer. Gelukkig gaat niet iedereen tegelijk. Gaan er 2 naar Duitsland. En daarna gaat er nog eentje naar Arnhem. Lege nest-syndroom, hè? Ja, dat is altijd een beetje heel raar. Ja. We moesten alles weer op gaan ruimen en op gaan bergen. En dan, dat is een heel raar gewaarwording.
Maar goed, van de andere kant, kijk, ze groeien bij ons in huis op. Ze zitten in de huiskamer. We krijgen ook ons eigen huis weer een beetje terug. En dat is natuurlijk ook wel wat waard. De tips die ik metgeef is dat ze, het is een langhorige hond. Dus dat ze vanaf de eerste dag dat ze hem hebben even op de tafel moeten zetten. Al is het maar een half minuutje even kijken, zodat de puppy eraan went. De tips die ik ook metgeef is, zorg dat de hond vanaf het begin weet hoe er aan toe is. Wat niet mag nooit. Wat wel mag altijd. Dus vanaf het begin af aan hem duidelijk maken van tot hier en niet verder. En dan heeft hij dat zo in de gaten. Belonen als er het goed uit. En dan gaat dat heel goed, die opvoeding. Wat ik ook altijd zeg, geen schaar aan de briaar. Geen haar gaan knippen, alleen tussen de voetzooltjes. En altijd ook, als er problemen zijn, ze kunnen altijd hier terecht. Zelfs als, stel het mocht niet gaan of ze moeten van de hond weer af om een of andere rijden. Altijd bij mij terug. We vinden altijd wel een oplossing. Even afscheid nemen. Deze? Nee. Deze? Ja. Oh. Ja, wie gaat dan naar de om? Ja, die gaat zoeken dadelijk. Want die weet precies hoeveel puppies dat er zijn. En die gaat dadelijk echt overal kijken waar de ene gebleven is wat nu weg is. Dat duurt een uurtje, 1,5 uurtje. En dan heeft ze zo gehad van, oh ja, nee, die is weg. En dan bekommert ze zich om die andere 3. Alleen als de laatste gaat, ja, dan heeft ze het even wat moeilijk. Maar dan zorgen we weer dat ze het leuk heeft of lekker naar het bos, want het is ook al weken niet meer geweest. Ze wordt extra vertroeteld en dan is dat ook met een halve dag opgelost. Ik denk dat ik er meer uit met heb als Donna, want die... maar ja, dat is het leed van de fokker, hè. Als ze dan weggaan, dan... Ja, dat doet pijn, ja. Het was echt heel erg leuk. Leuke hondjes, leuke mensen. Het is allemaal heel goed gegaan. De hondjes zijn kerngezond. Ik heb van de Raad van Beheer controle gehad. Ik heb van de Briaarclub controle gehad. En ze waren allemaal heel erg te spreken erover. Ja, dan ben ik ook weer blij. Dan heb ik toch weer mijn doel een beetje bereikt om mooie Briaartjes te fokken. Oh ja.